Er Watimena is er zaterdag niet in geslaagd de achtste finales van de 2K darts te bereiken. Hij was niet opgewassen tegen de Engelsman Steve West, 4-1, en is de vijfde Nederlander die strandt in Londen. West was in de openingsronde ook al verantwoordelijk voor de uitschakeling van Watimena's landgenoot Benito van de Pas en neemt het voor een plek in de kwartfinales op tegen de Schotse vice-wereldkampioen Gary Anderson. Watimena wist geen moment in de buurt te komen van het niveau dat hij een week geleden haalde. Toen rekende hij in de eerste ronde nog knap af met Amicullen. De Engelse nummer 19 van de plaatsingslijst, 3-0. De 29-jarige Gelderlander kwam in de eerste set nog wel op een 2-0 voorsprong, maar zijn 13 jaar oudere opponent trok alsnog met 3-2 aan het langste eind, wat Umeena was het vanaf dat moment even helemaal kwijt en leverde ook de tweede en derde set met respectievelijk 3-1 en 3-0 in. De mondiale nummer 40 toonde in de vierde set eindelijk wat tekenen van herstel en bracht de achterstand in set terug tot 3-1 door 3 legs op een rij te winnen. Maar dat bleek uitstel van executie. Daardoor zijn er met Michael van Gerwen, Raymond van Barneveld en Vincent van der Voort nog de drie Nederlanders actief in Londen. Eerder werden Jelle Klaassen, Benito van de Pas, Jan Dikker en Christian Kistel uitgeschakeld. Kroos naast West schaarde zich zaterdag nog twee Engelsen onder de laatste zestien. Rob Kroos was in een triller met 4-3 te sterk voor zijn landgenoot Michael Smeet. Terwijl taan Brown met 4-2 afvrikkende met de Oostenrijker Zoran Lerch Bascher Cross die liefst 16 keer 180 gooide en net als Smit een gemiddelde van 103 punten per beurt haalde, stuit in de achtste finales op de noord ierda rio i of de Schot John Henderson. Brown treft in elk geval een landgenoot, de afscheidnemende 16-voudig wereldkampioen Taylor of Dustin Piepe. De 27-jarige cross is vooralsnog bezig aan een uitstekend eerste jaar als professioneel darter. De voormalig elektricien haalde eind oktober nog de finale van de TEC, waarin hij moest buigen voor Van Gerwen.